Binnen oeren ontsnappen uit een ruimte door puzzels op te lossen. Dan gaan we het vanzelf over een escape room. Aan de Iper Smitsweg in Kalmersweg is nou zo'n escape room openen. Ik ben zelf ook wel aardig fanatieke escapers. En ik wil altijd heel graag zelf in ha. En nog ik zelf in bedacht en in bouwd. Dus ja, dat is eigenlijk de hoofdreden dat ik nou zelf in ha. Ik ben heel grote teams in Nederland. Dus ik verwacht je wel dat er wel wat mensen achterbij komen. Er gaat wel een wat tijd en geld in zetten om zulks voor elkaar te krijgen. Vanaf december ben ik hem echt begonnen te bouwen. Dus pak een beetje een dik jaar hier gaan we echt wel werk gewoon. Ja, dat is net non-stop natuurlijk, maar ja, al met al ben we al even verder. Ook een potentieel dingen ga ik een beetje beperken, maar ja, het zien je door en door, ben ik ook weer, ja. Het thema van deze escape room draait alweer om Thomas Edison. Edison Escape. Thomas Edison weer de zogenaamde uitvinding van het licht. En ja, dat is dus de strijd dat die man wel of net het licht uitvonden had. En dat men hem zijn ideeën maar hem veilig stellen. Of er net pakte we door de politie.